daar binnen we weer van de tweede part van de 4e episode van de 5e serie. En die gaat over de Pylgerreize, als de Pylgertocht, het gewoane christelijke Libben. En deze episode gaat over de ellindige minsken en het geheime wapen waarmee wie de Sûnde deadzje moeten. Eerstens, de Geast jouwt us kracht, wie hebben geen excuus. We hebben schon in de eerste helft dat Romeinen zijn, de versen 5 en 6, een radicale veroring schenlet in uw bekering troch het werk van Heilige Geast. En voordat die veroring der wie, wat uw leven beheerske troch de Sûnde, vaaks onjagen troch de wet. En daarna, troch Heilige Geast, is uw leven bevrijd van de wet en van de heerschappij van de Sûnde. Zodat we God kennen kunnen op een nieuwe wijze van de Geast. In de rest van hoofdstuk 7 leidt de klam op de wet, instead van de Geast. Hoewel er geen verdere verwijzings binnen naar de Heilige Geast in dit hoofdstuk, wordt de term wet wel 20 keer gebruikt. Verliek je dat met hoofdstuk 8, dat verwijzings naar de Geast de tekst domineren en er maar een paar verwijzings binnen naar de oude wet. Is Paulus zijn focus op de wet dan de oorzaak van zijn wanhope? Besieketer zat Martin Lloyd-Jones vaststelt om de Sûnde te bestrijden troch hem op de wet te richten en te vertrouwen op zijn eigen kracht in plaats van op het werk en de kracht van de Heilige Geest. En is het net zo dreigt er hem richtert op Gods jefte van de Heilige Geest, niet alleen als een belofte, maar als een werkelijkheid en een kracht, dat hij de kracht zelfs krijgt om de Sûnde en haar begeerten effectief te bestrijden. Als deel van het nieuwe verbond hebben we een prachtige nieuwe jefte. De krachtige realiteit van de Geest van God die in u werkt troch Jezus de Christus. De meenskip van het Oude Testament, het Oude Verbond, hier de belofte van de Heilige Geest troch de profeten. Maar de ware volgelingen van Jezus Christus hebben die Geest van de belofte. En dat zou wel degelijk een verschil maken moeten. Vasthouden aan zondiger als uw eigen haatidentiteit zal een protemeesken daarvan weerhouden kennen om de strijd tegen de Sûnde serieus en effectief aan te gaan. En dit is een tegen serieuze zaak die aanpakt worden moet. Lees 1 Johannes 3. Jimme weten ook wel dat hij, Jezus, verschijnd is om de zonden wij te nemen. Zelfs is hij vrij van zonde en elk die aan hem vasthoudt, zondigt het niet. Elk die zondigt, dat is in de zonde libbet, had hem net zien en net kennen leert. Bensjes liet geen een jimme op het doel brengen, die dacht wat recht is rechtvaardig. Liek als hij rechtvaardig is. Maar die de zonde docht, die is een ben van de duivel. Want de duivel zondigt van het begin af. Daarom krijgt is de Zoon van God verschijnd, om het werk van de duivel te vernedigen. Els die zijn oorsprong in God had, doch geen zonde. Want het ziet van God bloed in hem. Hij kan niet zondigen, omdat er in God zijn oorsprong had. Daar kan men de ben van God en van de duivel onuiten waar. Elk die net docht wat recht is geen ben van God. En lieke men wat zijn broer
net leef had. Tweedens, net langer in Sûnde libje, maar Sûnde deadzje. Wisten jou dat er gevaarlijke en zelfs dodelijke bacteriën, zoals E. coli en salmonella, in de menselijke darm libje, als libje kennen? Ze moeten onder controle houden worden, troch zo'n lichemfuncties en zo'n darmflora. Wisten jou dat 2/3 van de mannelijke prostaatkanker hebben geen tijd dat ze de standaard pensioenleeftijd bereiken? Doch wordt deze kanker voor de meesten van haar onderdrukt door een goed dieet en een zoene levensstijl. Wisten jou dat na de communistische Khmer Rouge in Cambodja miljoenen van haar eigen mensen vermoorden hier om een communisme in de Mao-stijl te vestigen, dat ze bevrijd waren door de Russisch-type communisten uit Vietnam? Ja, installeren een nieuwe marionetregering met Malië die oerroen winnen van de brutale vrede Khmer Rouge leger van Pol Pot. En hoewel hij en zijn Khmer Rouge uit de regering en uit het grootste part van het land verdreven waren, bleven ja actief in de jungles tussen Siem Reap en de grens van Thailand. Oppervlakkig lijkt het dat er vrede wie in het land onder de nieuwe regering. Maar Pol Pot en zijn leger zetten haar guerrilla-activiteiten terug, tenminste nog voor 20 jaar. Al deze situaties kunnen dienen om het normale christelijke leven te illustreren. We hebben een nieuw hart, want het is net langer de zonde die uw leven bestuurt, maar de heilige geest van God. Maar doch, diep van binnen blijven der zondige gedachten en begeerten die onderdrukt, oorwoon en derde worden moeten. Tweedens, het mandaat van de christen om de zonde deel te maken. We bespreken hier in het kwart het boek van John Owen. Aroene winter hingen wie, mijn vrouw en ik, het verjocht om een studie bij te wijnen met christelijke universiteitsstudenten. En dat we jochten op het boek van John Owen, het Deadzjen van de Sûnde in een leeuwigen. Owen Libben rond dezelfde tijd als John Bunyan en beide wienen producten van het Engelse puritanisme. De passage die Owen gebruikt als uitgangspunt voor zijn boek komt uit Paulus zijn brief aan de Romeinen, hoofdstuk 8, vers 13. Ik lees 12 en 13. Daarom, broeren, binnen wie schuldners, net naar het fleis, om naar het fleis te libjen, want als jimme naar het fleis libje, zullen jimme stjerre. Maar als jimme troch de Geast de wurkingen van het lichem deadzje, dan zullen jimme libje. Vier leeuwigen, op nij binnen troch de heilige Geast, hebben de Geast van God in haar wenjend, in haar herten. Dat is een onverdiende en onbiedige jefte van de soevereine God. En een grotere zegen dan als Jezus zijn fysieke aanwezigheid op de aarde. In het evangelie van Johannes, hoofdstuk 16, vers 10, lezen we dit. Jezus zei, maar ik zeg jimme de waarheid, het is goed voor jimme dat ik voortgaan. Want als ik net voortgaan, kan de helper net bij jimme komen. Maar als ik voortgaan, dan zal ik hem naar jimme toesturen. Doch wordt de leeuwige ek ontruinen om in de post te rennen met heilige Geest, om zo net de Geest van God te bedroeven, maar om de oerblijvende zonde te deadzjen, troch de Geest. Dat laatste is de heiliging, de heiligmaking, die alleen nog bereikt worden kan
troch de Geast van God. Bekering en leeuwen is de plicht van de mensen die het evangelie jet. Eet dat alleenig barre kan troch het werk van de Geast. Maar dochs de activiteit van de verbenne leeuwige vereerskert. Zo is het fleis deadzjen of de dieren van het lichem deadzje de plicht van de leeuwige. Ook al is het de Heilige Geest die de wieren mogelijk makker en de druwende kracht achter zulke acties is. We lezen in Filippiërs 2, versen 12 en 13, waar Paulus instrueert om leeuwen haar eigen heil uit te werken. En daar verwijst naar het actieve streven naar een heilig leven. Wils er werkent dat God in jimme werkt, zowel het wollen als het werken naar zijn welbehagen. In Galatiërs 5, vers 16 lezen we: Christenen krijgen de opdracht om naar de Geast te libjen, zodat ja de begeerten van het vlees net volgen. Dit beschrijft een onhoudende geerwerking stap voor stap, waarbij men zijn leiding volgt. En Efeziërs 4, vers 30, dit vers wijst erop dat de Geest die in u wennet vertredelijk maken worden kan door zondige karren. En dit onderstreekt dat christenen haar bewust blijven moeten van de onwijzigens van de Geest en gevoelig wezen moeten voor zijn morele leiding. Een korte geervetting van het boek van John Owen. Na een analyse van Romeinen 8 vers 13 in hoofdstuk 1 stelt John Owen dat leeuwigen de Sûnde heel tijd weer deadzje moeten, zodat die geen kans krijgt om te groeien en us ongemerkt te overweldigen. Dat is hoofdstuk 2. En dan in hoofdstuk 3 leidt eruit dat de Heilige Geest het enigste effectieve middel is om de Sûnde te deadzjen. Alle orenpogingen zullen grif misleren, zodat Paulus us waskaget aan een van Romeinen 7. Boppe dat, in hoofdstuk 4, hing je de kracht en de troost van us geestelijke leven af van us deadzjen van de Sûnde, troch Heilige Geest. En dan in hoofdstuk 7 neemt Owen 2 betingsten voor succes bij het deadzjen van de Sûnde. Eerstens, alleen wierenleeuwigen kennen dit doen. Hypocrieten kennen het Besiket, maar alleen oprechte leeuwigen kennen daar succesvol in wezen. En tweedens, de focus moet liggen op een oprecht streven naar volslijne jergens aan God, in overeenstemming met de leer en het libben van Christus en zijn apostels. Vierdens, christenen staan net langer onder de wet van Mozes. In Corinthiërs 9, zat we zien hebben in de eerste helft, stelt Paulus dat hem onder de Joden gedraagt als zou er onder de wet van Mozes staan. Wils er in werkelijkheid bevrijd is van het verbond van de wet en nou boen is aan de wet, dat is de leer van Christus. Wat betekent het dan dat christenen net langer onder de Mosaïsche wet staan? Wils we nou onder de wet van Christus staan? Onder de wet staan kan je net betekenen onder de vlok van de wet. Want dan zou Paulus zeggen dat er nou onder de vlok van Christus staat. Maar, krijgt als Paulus hier, staan de christenen net meer onder een vlok. Doch verschilt de oude wet net fundamenteel van de leer van Christus. Want de God van Israël is voor ons als christenen dezelfde God en hij verhoort net. Wel hebben we nou een nieuwe en betere iepenbiere en leer in Christus en zijn apostels en als we ons vrijwillig en met vreugde
aan Herrengezag onderwerpen, dan hoeven we ons net te richten op de oude wet van Gods verbond met Israël. Galatiërs 2. Eer het leven kwam, zitten we opsletten onder de dwang van de wet, om te tita dat het leven iepenbiere worden zou. Zodoende had de wet ons oppasser west, en Christus kwam. We zouden op grond van het leven vrijsprutsen worden. Maar, nood het leven komen is, staan we net meer onder de oppasser, de oude wet. In Johannes 14 en 15 spreekt Jezus dat zijn discipels over de Geast die komen zal. En hij verhelt verschillende keren, als jimme van mij houden, moet jimme mijn geboden onderhouden en mijn leer volgen. Dr. Carson stelt dat christenen net langer onder de verschruwende regeljouwing van de wet van Mozes staan. Instead daarvan libje leven onder de wet van Christus. Laat troch de leer van Jezus en zijn apostels en motiveren en tarist troch de Heilige Geest. Matthäus 5. Jezus zei hier, denk maar net dat ik komen ben om de wet en de profeten aan de kant te schouwen. Ik ben net komen om die aan de kant te schouwen, maar om ze te haar doel te brengen. Want weer, ik zeg je, zolang de hemel en aarde bestaan, zal er net de leaste letter of ek maar een enkel streekje van skrost worden, eer alles uitkomen is. In Carson zijn analyse van Jezus, zijn uitspraak in Matthäus 5 vers 19, beklamt hij dat Jezus net alleen kwam om de wet te handhaven, uit te breiden of te observeren, liever vervolging betekent dat de wet zelfs tjene als een profetische aanwijzing. En dat Jezus kwam als het ultieme peeskalam en de vervolging van de verbonden, waar de tijdelijke schiemerige aard van de wet van het Oude Testament vervollen. Christenen libje onder de wet van Christus, die het vraagt om een diepe, geestelijke heiligheid die externe regels overtreft, ten voordele van een innerlijke transformatie, de besnijding van uw herten. De wet wie bedoeld om menselijke onvolsleinensbleed te lezen en om tjugenis te jaan van de rechtvaardigens die uiteindelijk in Jezus vonden wordt. En Carson merkt op dat christenen net langer libje neffens het fleis en dat de begeleiding van de geest leeuwigen in staat stelt om actief te vluchten tegen de begeerten van de oude natuur om die te overwinnen. Conclusie. In de vorige serie over de listen van de slangen heb ik waarschuwingsjoen tegen het liberalisme in de kerken, der deconstructie, het onderwerping aan de wet van Christus ondergraaft. Maar in deze meest recente episodes heb ik waarschuwingsjoen aangaande de leer die men komt in meer conservatieve of vaak traditionele kerken. Wrakelijk met Gods woord houdt meer in als alleen maar zeggen dat Gods woord de hoogste norm en autoriteit is in uw kerken en in uw leven. Vasthouden aan oude belijdenissen kan een goede zaak wezen. Maar als dat een eerlijke lezing en toepassing van de leer van Jezus en zijn discipels oorskadet, dan staan we eens het werk van de Geest van hervorming en vernijing in de wij. En heel dit weer heb ik schon binnen christelijke kerken en organisaties dat uw reputatie, uw aantrekkingskracht en de onderwerping aan uw kerkenleiders
mijn harren leerstellige overtuigingen en ambities in de praktijk heger aanslaan worden als een eerlijke wrakseling met Gods woord in het nederige besef dat geen enkelde kerke, federatie of denominatie of predikant de volslaine waarheid in pacht had. Mij God us gnedig wezen en us helpen, zodat Christus bij zijn weeromkeer leeuwen vinden mij op de aarde. Laten we daarom bidden en daarna werken. Mij de Heere us daarin helpen, tot zijn glorie en voor zijn koninkrijk. Amen. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord will surround his people, and the scepter of wicked men shall not remain over the land.